Het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. La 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 la. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. De zee is mijn vrouw en ik blijf maar trouw. Mijn hele leven lang. Wat zou je anders willen? De Romeinen kwamen overal met schepen snel en lang. Ze wonnen echt van iedereen. Ze waren voor niemand bang. Ha. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. La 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 la. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. De zee is mijn vrouw en ik blijf haar trouw. Mijn hele leven lang. Mijn hele leven lang. De Vikingen hadden schoon genoeg van kou op hun gezicht. Ze zeilden naar een nieuw stuk land. Onder het noorderlicht. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. La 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 la. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. De zee is mijn vrouw, ik blijf haar trouw. Mijn hele leven lang. Voor mij. De drie zeelieden die vreesden voor de rand. Maar plotseling was daar een slang. En daar zijn ze in beland. Ja! Oh-oh. Wilt u rusten? Slappie, slappie tijd. Prachtige maan, bella luna. Het rusten Pico, het rusten Geraldo, het rusten Zemeel, het rusten Rafael, het rusten Cosmo. Wat te rusten, mijn kleine vriend, Sonia Doro. Hopelijk zijn er geen muggen. Ah, oh, wat een heerlijke droom. Ik hou van dromen. Huh? Ah. Ah. Hey, Marilyn. Wat fijn om weer bij jou te zijn. Droom is echt leuk, want ik kan vliegen. Oeh. Misschien ook niet. Pak mijn hand. Ik heb je gemist, Pico. Oh, met de hoog! Niet bang jij... zijn. Wat? Wow, ik hou van kussen. Oeps. Oh. Deze bloem is voor jou. Twee mooie dingen bij elkaar. Ze houdt van me. Ze houdt niet van me. Ze houdt van me. Ze houdt niet van me. Ze houdt van me. Ze houdt niet van me. Oh, Pico. Wat is dit voor een akelige droom? Ze gaat weg. Pico. Dit is geen droom. Pico. Dit is een nachtmerrie. Waar is Marilyn? Marilyn, kom terug. Oh, wat moet ik nou doen? Oh, ik kan 1000 bomen doorboren en nog houdt ze niet van me. Wat is dat? Ik hou van je, Pico. Marilyn, je houdt wel van me. Je houdt wel van me. Oh, dit is fantastisch. Huh? Oh. Oh, dit is geweldig. Zweven boven de wereld met het meisje van mijn droom. Oh. Oh, yeah, man.
Kijken. Waar dan? Ja, kaas! Wow, wat gebeurt er toch allemaal weer? Daar ligt Manhattan, de Bronx en Staten Island ook. Kijk, daar ligt New York! Huh? Daar ligt wat er? Land! Ik zei het toch, hey, jullie wilden me niet geloven, hè? Dat was hij. Hij was goud! Denk eens aan al dat goud! De souvenirs. En Marilyn. Dat is het land van de enorme kaas. Ja, kaas. Grote kaas. Voer. Kijk. Wat is dat? We vallen over de rand. De rand. Oh. Wat is er? Wacht, waar gaan jullie nou heen? Er is niks aan de hand, hè. Als jullie weg gaan, komt hem uit het ei. Kom dan terug. Kom terug, wacht nou. Stop. Wacht nou. Grote kaas, het zal best, laat mijn staart los. Niet meer in het water. Ik wil alleen maar weg. Wegwezen, ik heb niemand gezien over mij. Luister nou, jongens. Laten we nou niet overdrijven. Muiterij! Nee, muiterij. Muiterij! Iedereen maakt toch wel eens een fout, ja? Kom op nou, jongens. Dat kan toch gebeuren? Weet je dat ik een beetje allergisch ben voor dit soort touw? Ik kom al, Columbus. Als we dat goud vinden, dan gaat jullie salaris een enorm stuk omhoog. Ja. Ik zei jullie salaris! Yeah. Wat moet ik doen? Wacht, even kijken. Ik heb een idee! Ja. Stop! Ik heb het nu wel begrepen! Maar laat me nu gaan, anders krijgen jullie niks! Dit is niet leuk meer! Ik kom al, geen paniek! Columbus! Hallo, mijn kleine vriend, wat doe jij hierboven? Columbus, ik kom je redden. Ik eet me door het touw. Oh, dat is geen slecht idee. Ik ben er bijna geweest. Oh. Ik heb altijd gezegd dat je een slimme worm bent. Hey, ik zie land. Kijk, daar ginds. Nee, ik meen het echt. Ik zie land, jongen. Oh. Daar zo, ik zie. Land. Je hebt nooit aan me hoeven twijfelen. Ik heb nou al genoeg geroeid, hoor. Waar gaan we eigenlijk heen, man? Hoe weet ik dat nou? En als we nou verkeerd gaan? En als we nou naar de rand toe gaan? Hey, moet je die donderwolken zien? Hey, wacht eens even. Dat is geen donderwolk. Wat het ook is, het gaat recht op de Santa Maria af.
Ik vind dat we terug moeten. Waarom? Er is iets raars aan de hand daarom dus. En nou, ik voel me rot dat we zo gemeen deden tegen die houtworm daar. Wat, ben je gek? Gek. Als jij terug wil, best. Maar wij gaan niet. Wat nou weer? Kijk, wat is dat? Ik weet niet. Dat is de zwerm hier. Ja. Wie durft er op mijn land te komen? Ik kom om Marilyn te redden. Oh ja. Wat denk je dan wel te kunnen doen? Doe maar. Lach maar. Ik ben niet bang voor jou. Ho, pak aan. Vernietig het schip! Hurra! Ik wil hier weg! Ja! Denk op je hoofd, dan komt hij weer! Hurra! Wat aan! Help! Kijk! Goud, kijk eens allemaal! Oh, wie bestuurt dat schip? Wow! Ik, wie ik dan ook ben, bezit dit land in naam van hoe heet ze ook alweer? Hoera! Het is gelukt, jongens! Ik zei toch dat het goed kwam en nu... zijn we er! Ik heb goed nieuws voor je. Wij hebben besloten je vrij te laten. Maar eerst moet je mij het geheim van het magische licht vertellen. Dat is onmogelijk. Dat heb ik je al verteld. Niets is onmogelijk, prinses. Oh ja, dat vergeet ik toch te zeggen. Ik zag zojuist die zielige kleine vorm van je. Is hij hier? Oh. Oh ja. Dood in het water. Pico! Oh. Mijn huis! Hé, joh! Zat jij soms aan mijn huis? Hè? Hé, voel jij je wel goed, kleintje? Marilyn. Nee, Bob. Bob de bever. Oh, sorry. Ik ben Pico de houtworm, denk ik. Een houtworm? Echt waar, joh? Zeg, vriend, je ziet er niet best uit. Hé, heb je honger? Ik heb hout. Wat heb ik veel hout? Wil je soms een lekker stuk schip? Ja! Oeh. Bedankt, Bob. Dat deed me goed. Nee! Pico! Waar is die grote kaas nu? Wie zijn dat daar nou? Ah, gewoon een stelletje vervelende ratten, meer niet. Ja, wij kunnen er ook niks aan doen, Pico. Nee, wel die stomme zwerm. Zwerm? Ja, hij heeft Ritzo vermoord. Arm Ritzo. Wow. En hij heeft mijn vriendin. Oh, nou gaat hij echt te ver. We grijpen hem. Sinds die ellendige zwerm weer hier is... hebben we alleen nog maar ellende gehad. Wat is dat daar nou weer? Dat is mijn vriend Columbus.